Maarten van het Heiland, de Bekker, Request. Maarten van de Chinees, de planten, Kelvers, Kopkeka en ook nog Big House. Ik vind het net in de boer en op zoek is naar een vrouw. Hij praat tegen iedere meid in de winkel binnenkomt. Ik vind het net in een grote wazen komt. Nou, ik zou je wel eens die boerinneke willen zien. Ik vind het mega superleuk. Ik ga er namelijk iedere week lunchen. Oh, multimaten! En hij stuurt aan school. Is hij een lekker? Is hij een meester? Ja, hij is wel lief. Het is multimaten, denk hij overal en ziet. Is het weer Request? Ook in de city? Ja, wat zie hem niet? Het is multimaten, denk hij overal en ziet. Dus nu gebeden mee en hij weet toch erg veel schrik. Hij niet alle en is doet veel voor de Welse jeugd en dat is zijn goede deugd. Hij lief zo